Het DNA van Friesland wordt vanzelfs met name vormen door de mensen die te libben en wenjen. Voor de serie 18 in 2018 maken we verliezen hier opnames van jonge jongens en jonge famkes die toen 13 en 14 jaar waren. In 2018 ben ze 18 en dat is dan de nieuwe volwassen generatie van Friesland. Ik ben Maaike en ik ben nu 13 jaar, bijna 14. En ik wil later graag iets doen met fotografie of ontwerpen. En ik zit in Heerenveen op school op de buitenbaan en ik doe daar Jena. Nou, dit is mijn vader, Jeroen. Hoi! Hij kookt nu allemaal eten en zo voor andere mensen. Daar is mijn moeder. Zij gaat zo naar de gemeente toe. Ja. En nou ga ik nu even mijn broertjes en zusjes laten zien. Hier zijn mijn broertjes en zusjes. Dat is Sophie. Dat is mijn jongste zusje. Dat is Annemijn, dat is een vriendinnetje van Nine. Nine is ook een zusje van mij. Dat is Ime, het tweelingbroertje van Sophie. En dat is Anna, dat is mijn oudste zus. Dan is er nog de hoen bij de traaienpoorten, de dove kat en een kat met een bruin en een blauw eeg. Het is een drukte van belang bij Maaike thuis. Het is dan niks spitsoeren. Haat Jeroen het een cateringbedrijf in huis en maakt het eten voor het gezin. Mem Gerry is politiek actief en het jongens geregeld vergaderingen. Eet smakelijk. Doeg! Ja, dan houdt op. Maar Nina en Annemijn, Nina ging de vorige keer mee. Annemijn mocht niet. Maar jij mag niet? Dan mag Sophie mee. Zo'n kok in huis lijkt het ideaal. Wat vind je van zijn kookkunsten? Soms wel lekker, maar meestal is het niet echt vies. Niet echt lekker, bedoel ik. Dat zeg je, is het echt vies? Soms wel, ja. Dan is het de buitenland. Waar hou je van? Patat en pizza. Ik ga nu wel lekker reclame maken voor je vader. Voor de televisie. Pit smaakvol eten. Hey, ga je nog de 20? Kijk. Hey, en je vader die werkt aan huis, hoe is dat? Soms wel fijn, maar het is wel handig, want je hebt tenminste iemand thuis. Als er iets gebeurt bijvoorbeeld. Sommige kinderen hebben niet eens ouders thuis. Ze zijn de hele dag aan het werk. En nou ja, dan is mijn vader dus thuis en die kan dan gewoon ons helpen met allemaal dingen. Dus dat is wel fijn. Ja. Hoe is dat om in een groot gezin op te groeien? Het is heel gezellig. Alleen soms niet heel erg, want er zijn wel vaak ruzies. Het is wel heel druk in huis en je loopt zo op elkaar stenen. Nou ja. Ja, want eerst was je er alleen met je zus en er kwamen er steeds meer bij. Ja, ik ben geboren in Amsterdam en toen op mijn eerste gingen we verhuizen. Toen kreeg ik eerst nog mijn eerste zusje erbij. Nou ja, toen ging het nog wel, maar toen kwam mijn Sophie erbij. Toen was het al meer, nou ja, nu we ouders zijn, komen er wel steeds meer ruzies. Was jij een beetje ziek, voetballer? Ja, Wat nou? een beetje koorts. Je kon niet naar voetballen. Hij is helemaal niet ziek, hij heeft vet veel snoep gegeten. Als de Sint Maarten snoep? Hij is ziek van een Sint Maarten snoep. Ik denk het wel. Ik heb dus ADHD en dan heb je het heel druk in je hoofd. En dan is het lastig om je te concentreren. En nou ja, ik had daar, dus in groep 3 is mijn lerares daarachter gekomen. Die zei, ja, je moet Maaike daar even op laten testen. En toen zei ze erachter gekomen dus dat ik ADHD heb. En nou ja, door die pillen die ik krijg, gaat het wel beter en zo. Dus dat is wel handig.
Want als je zegt, dan heb je het heel druk in je hoofd. Hoe is dat dan? Wat voel je dan? Nou, ja, ik heb daar niet echt een gevoel bij, maar het gaat meer van je kan niet goed opletten. Als die leraar iets zegt, dan volg je het niet. Ik heb meestal, dan zeggen de leraar iets en dan 10 minuten later dan ben ik echt helemaal van wat zeiden ze ook alweer en wat is het huiswerk en zo, weet je wel. Dus dat is best wel lastig soms. Maar mijn vader heeft ook ADHD, heel erg, maar hij is gewoon gestopt met de pillen. En waarom wil je er dan later weer mee stoppen? Nou, omdat ik denk dat ik later, nou ja, ik heb nu zeg maar, ik ben puber en zo. Dus ik denk dat je hebt er wel meer last van op school en zo. Maar als ik net zoals mijn vader ben, weet je wel, weet je, dan denk ik dat ik ze later niet eens meer nodig heb. Dan ben ik er ook wel gewend aan. En dan mag je ook zelf meer doen wat je wil? Ja. Op school hebben ze er geen zin in dat Maaike rondspringt in de klas? Nee, inderdaad. Dat is niet zo handig, nee. Nee. Dus eigenlijk zitten er 2 ADHD'ers voor in de auto. Ja. Ja. Oh, dan is het wel heel erg rustig, moet ik zeggen. Nou, het kan wel druk zijn hoor. We hebben ons drukste moment gehad vandaag. Even rust. Ik heb je vandaag bijna niet gezien. Dat niet. Huh? Nou, ik ging telkens bij mijn kamer. Maar heb je het al eens met je vader over Maaike? Over ADHD. Ja? Nou, niet echt hè. We hebben meer gewoon humor, weet je wel. We hebben het er regelmatig over. Of krijg je goede tips? Nee, dat heeft hij niet. Vind je van wel? Geen commentaar. Gewoon negeren, gewoon negeren. Eén keer in de week gaat Maaike naar de turnhal op het Jereveen om trampoline te springen. Ja, heel goed. Oké, wie is de volgende? Hurk, spreidt hoek, hoek. En dan een halve draai. Je mag 5 keer. En hoog. Ja, 10 keer. Dat was het. Ja, netjes. Kom, nee, zeg gewoon mee, kom. Ik hoef niet per se voor hoor. Maaike gaat op het Jereveen naar OSG 7 Wolden Jena-plan. In het Jena-plan zit je in de onderbouw maar alle niveaus bij elkaar en doe je maar in allen verschillende projecten. Jullie wachten wel op ons, toch? Ja, we wachten. Oké. Moet je er nog meer bij doen dan? Nee, als dit is wat jij doet op een dag, dan is dat het. Dus je hoeft hem niet per se vol te hebben. Oké. Nee, dat kan wel. Ik vind het lelijk. Hé, maar horen ze daar alles door? Ja. Echt? Dank je. Hoi. Ga maar tegen met Tiet praten. Dat horen ze ook. Sukkel. Nou, je hebt het dus leuk in de klas met je vriendinnen. Dus op zich heb je het al naar je zin op school. Ja, in klas 1 was dat anders, maar in klas 2 heb ik nu steeds meer vriendinnen en het is echt heel gezellig altijd. En waarom was dat in klas 1 anders dan? Nou, in klas 1, ik vond het best lastig om nieuwe vrienden te maken. En, nou ja, en in klas 2 heb ik ze wat beter leren kennen en zo. En het gaat wel steeds beter, dus ik heb nu wel hele goede vriendinnen waar ik dus altijd heel erg lol mee heb. Ja? De mat dus Else dag een flink aanfietst worden, van Akker naar Jereveen en vice versa. Ja, voor mij ook. Wat deed Want wat wil je ermee? Wat wil je laten worden? Nou, ik denk dat ik iets met ontwerpen wil gaan worden. Ik denk dat ik later wel fotograaf of
modeontwerpster of zo wil worden. Lijkt me wel heel leuk. Hey, en je woont nu in Akrum? Ja. Later als je groot bent, wil je dan in Akrum blijven wonen of in Friesland? Nou, nee, dat denk ik niet. Maar ik denk dat ik ergens, als ik geld heb, later, wil ik wel denk ik ergens ver weg wonen. Dat lijkt me wel heel mooi. En wat is dan ver weg? Weet ik niet precies, bijvoorbeeld in Spanje of zo, lijkt me wel heel cool. Of nou ja, Amsterdam, dat is niet heel ver, maar dat lijkt me ook wel leuk om daar te wonen. En in die warme landen lijkt me ook wel heel cool. Bijvoorbeeld in Engeland of zo. Maar je wil hier niet blijven? Nee. Waarom niet? Nou, het is niet dat ik Friesland heel stom vind, maar ik vind het soms wel een beetje saai en zo. Maar het is wel, nou ja, ik weet niet. Gewoon. Er gebeurt hier niet zoveel? Nee, er gebeurt niet heel veel hier. Maar het grappige is weer dat jouw vader juist vanuit Amsterdam hier naartoe gekomen is. Ja, mijn vader woonde ook eerst in Friesland. En toen is hij met mijn moeder volgens mij naar Amsterdam verhuisd. En toen hebben ze mijn zus gekregen. Toen kwam ik en toen gingen ze weer terug naar Friesland. En wat jou betreft hadden ze daar wel kunnen blijven? Ja, voor mij mochten ze daar wel blijven, ja. Maar hij vond het juist te druk. Ja, mijn vader is niet zo'n stadsman. En jij wel? Nou, ik hou er wel van om door de stad te lopen en zo. En ja, ik vind het wel leuk. Oké. Ja. Hey meid, hoe is die? Hoe ging het? En waar wil je staan in 2018? Dat weet ik nog niet precies, maar ik hoop dat mijn foto's wel ergens inkomen bijvoorbeeld. Of dat mijn ontwerpen gebruikt worden, weet je wel. Lijkt me wel heel cool, maar als je 18 bent, dat is nog wel heel jong om dat dan te hebben al. Dus ik denk niet dat het gaat gebeuren, maar het kan altijd. Hoi, ik ben Lars. Ik zit op de Vrije School in Groningen. Ik doe veel aan theater. Ik zit op de theaterschool in Leeuwarden. En ik hou veel van voetbal, theater dus, gamen. En ik wil later acteur worden of in de handel. Dit is mijn moeder, Wilma. Hallo. Dat is mijn broertje, dat is Sven. En dit is mijn vader, dat is Berend. Hoi. Auw. Oh, dat is fijn. Lars werkt in Nes bij Akrum en gaat naar de Vrije School in Grijns. Het vak dat we correct zeggen dat hij net op een gewone school en jit eurythmie. Wat is dat eigenlijk voor vak? Ja, dat weet ik zelf eigenlijk ook nog niet echt, na 2 jaar. Dat is een apart iets eigenlijk. De leraren geven het ook allemaal op een andere manier, zeg maar. Dus de ene geeft het zo en de ander geeft het zus. Ja, vind je het leuk? Ja, ik vind het wel komisch op een bepaalde manier. In Friesland is geen vrije school voor het voortzet onderwijs. En daarom het Lars kiezen voor deze school in Grijns. Ja, het is een andere school, zeg maar. Het is veel met anders lesgeven op een simpelere manier. Of simpel, ja, hoe leg je dat uit? Vrijheid meer op een bepaalde manier. Zelfstandig ook. En de sfeer is gewoon fijner, vind ik. Het is gewoon een leuke. Kleine school ook, relatief. Je hebt veel ambtvakken. Theater, drama, koor, muziek. Ieder jaar geven we een voorjaarsconcert met de hele school. En daar oefen je dan naartoe. En veel
vrijer, wat ik al zei. Zelfstandiger. Ja. Het zijn eigenlijk de dingen die je sowieso ook leuk vindt. Ja, klopt. Ja. Ja. Hé, Klaas, kijk eens hè. Ja, ik kijk. Dan kan je gewoon dit dingetje er even onder maken. Ja, ik ben niet zo goed in tekenen. Nee, dat weet ik. Maar het blijft wel leuk om te doen. Ja, misschien moet ik hem grijze haar geven. Ja. Zou ik anders even een voorbeeldje nemen? Ja, precies. Mijn haar is niet grijs. Het is... Asblond. Het is donkerwit. Asblond. Oh ja. Nou, die kan... Ja, weet ik. Na Squallen in Grains bezit dus Else dag een hele reis. Maar broer Sven is hij haast alle dagen 2 uren onderwijs. Maar hij betiet in de bus naar Squallen en dan jongens weer om naar huis. Wat doe je al die tijd? Slapen. Een beetje social media checken. Dat is wel een beetje nieuws volgen. Maar voornamelijk slapen. Dat is wel fijn. Op het station van het Heerenveen zit dan zo nou en dan Geit of men maar de auto. Ik ga wel door. Op zijn kamer het Lars een aquarium. Net omdat hij zo van visken houdt. Hij heeft er een oordoel mee, namelijk Jild Virginia voor een dream. Ja, dat is op een zeilschip. En dan ga je wereldreizen, ga je langs de Cubaanse eilanden. Ga je een reis maken op een zeilschip van een half jaar. Ja, dat lijkt me geweldig. Dat is uitwisselingen met Spaanse scholieren, met Indianen, met van alles. Dat vind ik echt heel gaaf. Iedereen volgt zijn eigen les, zeg maar. En je krijgt dan mee hoeveel proefwerken je moet doen. En dan kun je gaan leren en dan kun je gewoon vragen de volgende dag van... hey, mag ik dat proefwerk maken? En dan moet je die gaan maken, zeg maar. Dus je hebt alles zelf in de hand. Klinkt heel avontuurlijk. Ja. Ja, en gaan je ouders dat betalen? Nee, was het maar zo. Nee, ik moet eerst nog ruim 20.000 euro bij elkaar zien te krijgen. Dus voor wanneer? Is, binnen een jaar. 20.000 euro, dat is echt een heel soort geld. Lars wil er alles aan doen om het van elkaar te krijgen. Zo kan hij alvast ik wat oefenen voor de handel. Zo wil hij zaken verkopen via internet en het plan dus om visken te verkopen. Wat brengt het dan eens op? Nou, dat ligt er natuurlijk aan welke soort het is, maar gauw moet je al denken aan €1 per stuk. Dus als je dan nagaat dat zo'n vis in één keer 30, 40 jonkies krijgt. Dan kan het hard gaan. Dan kan het heel hard gaan, ja. Maar hoe groot is de vraag? Dat is ook nog iets. En 20.000 vissen? Dat gaat er niet worden, denk ik. Dat wordt een beetje veel. Ja, dat denk ik ook, ja. Lars is gek van voetbal en fanatiek supporter van Sportclub Heerenveen. Zelf spelen hij ik, maar dat is net meer te combineren met de jeugdtheaterskwallen dat hij ik al een skoft op zit. Want hij wil toch liever acteur worden als verkoper. Hoor jij ook iets? Ja, het duurde best wel lang voordat ze iets gingen doen. Dat klopt, Jilda. Jullie, weet je, dat wachten en jullie leken wel op jullie soort van aan het slapen waren of zo.
Dat is niet het leukste, dat is niet waar ik voor betaal, zeg maar, als ik naar het theater kom. Dus, nee, die betaal ik ook niet voor jullie. Want dat lijkt me dus best lastig als je dus dat vak ingaat als acteur, dat je altijd auditie moet doen, hè? Ja, dat is wel kloten, zeg maar. Dat is wel jammer. Maar ja, als je er eenmaal in zit, gaat het natuurlijk, als je het een paar keer hebt gedaan, is het al gelijk spanning is weg, zeg maar. Maar het is anders dan met een baan, zeg maar. Je solliciteert voor een baan en dan heb je hem voor een paar jaar of heel lang. Maar als je acteur bent, moet je steeds weer auditie doen. Ja, maar dat is ook wel op een bepaalde manier weer leuk. Het brengt leven, zeg maar. Het is activiteiten dat je steeds opnieuw iets moet doen, zeg maar. Dat vind ik leuk. Ja. Theater is echt zijn leefde. En de leefde die vond hij direct nog eens. Ja. Femke heet ze. Ze zit nu bij mij op theater. Oké. Ja. Dus nou, dan ben je een van de eerste in 2018 die verkering heeft. Dus gefeliciteerd. Dankjewel. Oké, en hoe lang hebben jullie al nu? Nu bijna 2 weken. Als het uitgezonden wordt 3 weken. Oké. Nou, dan kijken we over 2 jaar weer hoe het er dan staat. Is goed. Hierna wil ik of naar Amsterdam of naar Maastricht op school voor theater, zeg maar, door te gaan. En ja, daarna zou ik echt alles willen doen in theater of zo ook in handel, zeg maar. Maar dat kan echt variëren, daar ben ik heel vrij in, zeg maar. Theater of handel? Daar zit volgens mij een levensgroot verschil in. Nou ja, theater heb je niet veel met handel, maar als je in handel zit moet je wel natuurlijk kunnen acteren en zo, dat soort dingen. Klanten leuk aanspreken als je geen zin in hebt of zo, dat soort dingen. Oh ja, die heb ik zelf ook altijd aan. Ja. Die auto rijd ik zelf ook. Ja. Zit heel lekker, hè? Ja. Rijdt heel goed. Dat soort dingen. Ja, klopt. En dan van Akkeren naar Amsterdam of Maastricht, welke stad lijkt je het leukst? Ja, Amsterdam lijkt me het leukst natuurlijk. Maar dan moet ik nog maar zien hoe het gaat, zeg maar. Misschien ga ik naar Maastricht, misschien naar Amsterdam. Ik weet het allemaal nog niet. Het is gewoon eerst maar eens kijken welke school het beste is. Nou ja, eerst maar eens mijn VWO-diploma halen lijkt me eerst maar richten op nu, zeg maar.